Ruim 100 jaar geleden was het drielandenpunt nog een vierlandenpunt. Duitsland, Nederland, België en de Vrijstaat Moresnet. Ja, kijk, Vrijstaat is natuurlijk een fantastische plek om te wonen, want geen belastingen, geen dienstplicht en je kon ontzettend veel geld verdienen met smokkelen. Het is letterlijk de grens. Bijna iedereen deed dat. Je kon daar echt goed mee verdienen en vervolgens belastingvrij uitgeven. Zo groeide Moresnet al snel uit tot een broeinest van avonturiers, gelukzoekers en smokkelaars. Moresnet was geen gewoon stukje land. Deze opmerkelijke neutrale enclave werd gezamenlijk bestuurd door zijn machtige buurlanden Nederland en Pruisen. Even zenden. Ik heb er 2 bij zitten. Een unieke situatie in Europa. Maar hoe is het eigenlijk ontstaan? Ja, ik moet even wat laten zien. De reden dat we hier vandaag zijn, die is eigenlijk heel simpel. Dus we staan hier eigenlijk op het gebied van de oude zinkgroeven van Kelmis. Hier was het hoofdkantoor. En het is eigenlijk allemaal begonnen met Napoleon en het is begonnen met, geloof het of niet, met een bad. Degene die deze zinkmijn wilde gaan uitbaten, dat was een meneer uit Luik. Die had een toestemming nodig en die toestemming die kreeg hij van Napoleon. En om eigenlijk een soort relatiegeschenk te geven, om te laten zien hoe blij hij was met die toestemming, heeft hij Napoleon dit bad gegeven. Heel bijzonder bad. Achterin zit een soort kacheltje en dat zoog het koude water uit het bad aan en die spoot weer warm water het bad in. En Napoleon was heel koudelijk. En die vond het geweldig, want dan kon hij urenlang in bad zitten. Dit ging overal met hem mee naartoe. Is zelfs in Rusland geweest, is op veldtocht met hem geweest. Rusland natuurlijk erg koud. Maar hij zat heerlijk lekker in zijn bad waar het water niet koud werd. En dan kon hij ondertussen bijvoorbeeld zijn strategie bedenken. Hij kon met zijn generaals overleggen. Hij kon de krant lezen, correspondentie doen. Allemaal terwijl het water heerlijk warm bleef. Allemaal dankzij een bad uit Kelmis. Maar we weten natuurlijk wel hoe het is afgelopen. Napoleon werd verslagen bij Waterloo. Ja, en toen moesten de andere landen van Europa de grenzen van Europa opnieuw gaan trekken. Kijk, dit is nu het drielandenpunt. Iedereen kent het van de schoolreisjes en de uitstapjes. Maar ooit was dit dus een vierlandenpunt. Want hier, letterlijk, liep de punt van het vierde landje. De weg hier naartoe heet ook nog steeds gewoon de Viergrenzenweg. Dus hier kwamen 4 landen bij elkaar, wat nergens anders ter wereld ooit het geval was. En het goede nieuws, ik kan laten zien hoe het zit. Napoleon was verslagen. In Wenen moesten de nieuwe grenzen van Europa worden getrokken. En daar ontstond een probleem. Want ten zuiden van Vaals kregen de Pruisen de belofte dat hun grens zo mocht lopen, schuin. Maar Nederland kreeg de belofte dat vanaf hier de grens zo mocht lopen, kaarsrecht naar beneden. Nou, zo ontstond dus een stukje land dat beide landen konden claimen. En toen hebben ze maar de briljante beslissing genomen, dan trekken we hier nog een grens. En dan hebben we een soort stukje niemandsland. En dat werd het neutrale gebied van Moresnet. Op de kaart stelde Moresnet nauwelijks iets voor. Een mini-staatje van nog geen 350 hectare. Maar onder de grond lag een fortuin. Een van de rijkste en productiefste zinkgroeven van Europa. Om de Europese handel in zink veilig te stellen, kreeg dit kleine gebied een neutrale status. En nog altijd is de geschiedenis in het landschap te zien. Het is letterlijk de grens. Hier waar dat puntje staat, dat is tussen het drielandenpunt. En hier zie je prachtig die kaarsrechte grenzen lopen. Dat bos heeft net een andere kleur, zijn oudere boom. Hier de oude oostgrens, dus richting Pruisen. Hier de oude westgrens, dus richting eerst Nederland, later België. Dus als je hier het bos uitkwam met je smokkelwaar, en dan was je of in Nederland na 1832 was je dan in België. En dan had je, als je bijvoorbeeld alcohol bij je had, 2 blikken, 20 liter. Had je als eenvoudige arbeider van de groeven had je je salaris verdubbeld voor die dag. Dus bijna iedereen die deed dat. Bij de 3 vlaggen. Hond erop. Ah,
Ja, dit is heel mooi. Nou, dit is er dus één van de 60 grensstenen van Moresnet die er nog altijd liggen in het bos. En ook verderop in Kelmis, de hoofdstad van het landje. Daar kun je ze gewoon nog zien liggen langs de weg. Als je daar gewoon wandelt, dan kom je ineens weer een oude grenssteen tegen. Ja, dit is dus een van de grenspalen. Alleen deze hebben ze dan maar in het museum gezet om duidelijk te maken hoe het was. Hey Jan. Nice to meet you Ja, again. Welcome schön, back. schön, dass du da bist. Ja, ich war gerade hier und habe den Grenzstein bewundert. Das ist ja eine Wahnsinnsgeschichte, die hier abgelaufen ist. Ja, auf jeden Fall. Hier zie je een foto van vrouwen die aan het werk zijn in de sorteerderij en in de wasserij. De mannen die zaten dan in de groeven. Die groeven daadwerkelijk het zinkspaat, dat groeven ze op. En dat kwam dan op een gegeven moment op een soort hele vroege lopende band terecht. Met de modder die werd er afgehaald, zodat er geen verontreinigingen in kwamen. Het werd gesorteerd hier door vrouwen. En dan ging het naar de ovens waar het zink uit de steen werd gehaald. Het werk van vooral de mannen was vreselijk gevaarlijk en vies. Dus een heleboel mannen die haalden hun 40ste verjaardag niet. Waardoor er een hoop weduwen hier in deze plaats ook waren. En die hadden soms moeite om de eindjes aan elkaar te knopen. Dus begon er op een gegeven moment ook best wel veel prostitutie te ontstaan. Omdat je moet wat als je je gezin moet voeden. Dus wellicht dan overdag aan het werk hier en dan 's avonds in een van de heel vele kroegen die hier waren. Cabarets noemden ze die kroegen. Dat was drinken, maar er was ook vermaak. Er waren bokswedstrijden, kon je op gokken. Hanengevechten, kon je op gokken. Maar er waren ook vaak vrouwen aanwezig en er waren kamertjes voor de prostitutie. Ja, dit is geweldig. Dit zijn de postzegels van Moresnet. Je moet je voorstellen, het was een soort niemandsland waar eigenlijk niemand wilde dat Moresnet was ontstaan. Maar het was er op een gegeven moment en mensen begonnen zich daadwerkelijk de Moresnetters te voelen. En hoe laat je nou aan de buitenstaanders weten dat je een volk bent geworden? Wat is nou typisch voor een land? Dat geeft postzegels uit. Deze meneer, dokter Molly, de dokter van de huisarts van Kelmis, de enige, die had op een gegeven moment het lumineuze idee: ik ga postzegels laten maken. Want dan kunnen wij laten zien, kijk eens, we zijn geen niemandsland meer. We zijn een echt land aan het worden, een echte staat, een echt volk. De buurlanden vonden dat niet grappig. Hij kreeg te horen van Pruisen met name: je houdt er nu mee op, anders de volgende keer dat je de grens overgaat, dan pakken we je op en dan ga je de bak in. En dus werden alle postzegels voorzien van een stempel waarop stond ongeldig. Maar ja, ze waren al ongeldig, want het waren geen officiële postzegels. Typisch voor Moresnet. Altijd alles is een verhaal. Nou, dit zijn dus de postzegels. Hier ligt de bladmuziek van het volkslied. En er is ook een vlag, maar die moet ik even gaan zoeken. Es gab hier doch auch noch eine Fahne. Die Fahne ist weg. Ga ik dit echt doen? Nou ja, dit is dus de vlag van Moresnet. Was de vlag van Moresnet. Het is nog steeds het gemeentewapen van... Sorry, iedereen zit heel hard te wijzen. Ik doe hem wel even. Oh, hier hangt hij. Ja, hangt er gewoon. Ja, nou, dit was dus de vlag van Moresnet. Zwart, wit, blauw. En dat is de gemeentevlag van Kelmis geworden. Het Belgische Kelmis tegenwoordig. De grote vraag is: waarom is hij zwart, wit, blauw? Waarschijnlijk staat zwart voor Pruisen, het blauw van de Nederlandse vlag en het wit van de neutraliteit ertussenin. Na de Eerste Wereldoorlog wordt Moresnet in 1920 definitief Belgisch grondgebied. En is het vierlandenpunt weer het drielandenpunt zoals wij het nu kennen. Hey Heribert, wie geht's dir? Sehr gut. Ja, dit is Heribert Krikkel. Hij komt hier uit Kelmis, weet heel veel van de geschiedenis van dit dorp en het neutrale gebied. En hij wil me wat bijzonders laten zien. Ja. Etwas ganz Besonderes zeigen, nicht? Der Smuggeltunnel. Oh, da bin ich neugierig. Ja, komm, gehen wir mal hin. Gehen wir mal Wir stehen zuerst mal bei Michel und dann gehen wir weiter, ne? Zo. Aber das sieht aus wie ein normaler Keller.
Ja, warte mal ab. Okay. Große Überraschung. Große Überraschung. Komm, Philipp, komm. Ja, ja, ich komme. Ich bin schon da. Das ist der Schmuggeltunnel. Mensch. Ja, weil hier war natürlich Grenze. Hier war Grenze und Also hier war hier großer Raum. Also dieser Mauer war eigentlich Grenze, kann man sagen. Ja, da war Und Neutral-Morsnet und hier Preußisch. Und wie lange ist das Ding? Bis wie auf viel der anderen Meter? Straßenseite. Das ist das 20 Meter. Ja. Und dann ist alles Alles geschmuggelt aus worden dem nach hier. neutralen Gebiet und dann hierhin. Hier hin und dann alles hier versteckt hier, wo sie dann abends konnten dann alles wegbringen. Hier. Weil da hinten standen keine Häuser und 4 Häuser weiter waren die deutschen Zöllner. Die haben nie etwas gemerkt oder haben mitgemacht. Und es wissen nicht viele Leute davon. Also es ist geheim geblieben, die hier in Unmengen viel Ware, Kaffee, Schnaps, Zigaretten, alles nach Deutschland gebracht wurde. Wie viel hat man hier verdient? Das ist nichts zu sagen. Das ist das, was ich weiß. Es ist Das rein, müssen Millionen sein ja, wahrscheinlich. das ist reingewaschen worden durch die Casinos. Wow. Und jetzt ist es in einem Weinbar hier Hier ist oben. Weinbach, ja. Oh. Hier ist der Polier. En dat op zo'n warme dag. Merci. Merci. Merci, dankjewel. Danke. Herzlichen Dank. Ja. Merci. Jongen, lekker drinken. Heerlijk. Proost. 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 Op de smokkeltunnel in je kelder. Ja, Op de smuggeltunnel. ja, smokkelkerel. Laten we hem weer openmaken. Voor meer verhalen check je de website en abonneer je op ons kanaal.